Vasteloven samen van Oud Sint-Joos, verstaan die voor het patronaat. We gaan eens even kijken, we hebben hier de voorganger gedweren van Sint-Joos. Ja, ik heb gezien, we hebben een prachtige zaal bij de Buuk en alles zit opgehangen aan de liedjesmiddag. Dus alle vasteloversverenigingen komen bijeen en vieren samen feest en zingen een eigen liedje. Dat is toch gewoon prachtig. Dat, de Bokkeriers. Ja, nu wordt het heel spannend daar. Komt u maar binnen. Goeiedag. Goeiedag. Ik heb de morgen opgevallen. Dat moet ook, hè. Hallo, Hoi, hier is kom iemand. maar dan. Dus hier kunnen we wachten op het grote gebeuren. Nee. Zo. Nee, wird es mit anders? Ja, da haben wir das. Ja, we zitten achter de bühne in een speciale ruimte. De familie is al binnengekomen. Ze zijn volop bezig aan de prinses. Kijk maar eens heel even met. De drukte gaat beginnen. Adrie Ros, voorzitter van de Bokkeriers. Vandaag een hele bijzondere dag voor u. Absoluut, hè. Alle prinsen roepen ieder jaar is weer een prachtig mooie dag. Hè. Want dan krijg je weer een nieuwe prins. En dan moest je toch weer het ganse jaar mee door. Dus ja, zeker. En wie gaat dat hier eigenlijk in Sint-Joos in zijn werk? We hebben daar een oud prinsenclub voor. Het POC heet dat is de Prinsen-Oetroepcommissie. En die maken er altijd een hele leuke act van. Hè. Ja, dan zit ik hier, die mensen allemaal zitten. Is dat familie van de nieuwe prins? Dit zijn allemaal genuide mensen van de nieuwe prins. Die werden hier achterop gevangen, zodat die niet in de zaal, in Zuid, proberen natuurlijk altijd heel erg geheim te houden. En dit zijn vrienden en bekenden van de prins. En die gaan dadelijk met naar voren en die houden we zo lang mogelijk uit beeld. Boet het hoogtepunt van vandaag van de geveurganger van 2017. Wat staat er nog meer op het programma voor deze aankomende vasteloven? Nou ja, we hebben natuurlijk alle activiteiten. We bezoeken wederzijds recepties van onze zusterverenigingen. En ja, gewoon overal her waar we herkennen. Het programma is vrij druk, maar we doen ons best om alle recepties in ieder geval in de contrée in de buurt te bezoeken. Ja, en eigenlijk het grote hoogtepunt is de optocht, want als de optocht in Sint-Joos. De optocht is op carnavalszondag. En ja, eerder in het met. We hebben een geweldig goede optocht. Jammer is vaak dat vrij weinig mensen hebben de kans om te kijken, omdat je gewoon eerder in midden hebt. Nou, dat is dan alleen maar goed, want dan viert het heel dorp Sint-Joos viert vasteloven. Absoluut. Nou, meer kunnen ze niet verlangen. Nee. Dan rest me nog één ding te zeggen. Een hele schone vasteloven en een prachtige uitroeping. Dankjewel. Ik zie dat de aardprinsen hebben de act bedacht. Ze zijn de café aan het maken van de bühne. Dus het geeft wel langzaam een hint waar mijn prins gaat leren. Volgens mij naar je kastelein. Vasteloven samen, de nieuwe voorganger van de Bokkeriers. De Bokkeriers, Sint-Joos. Zeker. Wil je even voorstellen aan de kijkers van TV11? Ik ben Jos Havelkoel, Jos ten tweede van de Bokkeriers in Sint-Joos. 2017, carnavalseizoen. Dus we staan hier net voordat we acte de persoons moeten geven. We staan hier voor onze vrienden, die staan hier neven in de ruimte. Dus iedereen weet dat we weer het prinspaar werden. Alleen de zaal weet het nog niet. Super spannend, geweldig. En wie werd de prins bij de Bokkeriers? Nou goed, de wordt in principe benaderd. Mensen geven ook wel eens aan dat ze interesse hebben om überhaupt uiteraard prins te worden of prinsenpaar.
weer zijn benaderd geworden. We hebben zelf hier een kroeg hier in het dorp. En voor ons betekent het heel veel. Jubileumjaar, 5x11 van de boekeriers. En dat we nu als prinsenpaar benaderd zijn geworden, betekent dus heel veel voor ons. Geweldig. En ik zie de prinses Neve die staan, maar je hebt ze nog niet in voorgesteld. Dit is prinses Paula. Dat is mijn vrouw. En ik ben er heel blij mee dat we hier samen als prinsenpaar dit jaar mogen zijn. En du weet ze nog niet wie de uitruping verder in zijn werk heeft? Geen idee. We laten ons gewoon totaal verrassen. Wat ze dit jaar verzonnen hebben, we laten ons gewoon verrassen. Maar één ding weet ik zeker, het is elk jaar goed. Dus het zal dit jaar ook goed zijn. Dus als je tegen een keer wil opkomen zoeken, dan kan ik nog niet in een café komen. Hoe is dat? Absoluut. Dat is langs Rieksweg, doorgaande weg van, zeg maar van Echt naar Remuñ. Dan vind je ons café Deugske. Dan gaan we naar Deugske toe en heb je ook een spreuk? We hebben ook een spreuk. Ik heb geen idee, want ik verras me maar met Polen weet het zeker. Even niet aan werken denken, maar samen feesten en een gooie drinken. Ik kijk naar de laatste van nu doen en ik kan alleen maar zeggen, een hele schone vastelavond. Dankjewel. Fijn dat je er wordt. Goedenavond samen, goedenavond vastelavondsvrienden. Weer met het bok zijn bezig om onze 18e prins uit te halen door alle wiel. En gezien, we hebben dus gemakkelijk van afgemaakt met een klein cafeetje. Met een prachtige achtergrond, dat wordt iedere 30 seconden afwisselt. En alle oud-prinsen wat er ooit zijn geweest, zijn we daar op de voorzien getoverd. 1981, Wim de Eerste, Wim Ruiten, kom gauw naar boven. 1982, Jan de Veerde, ik zelf zet de gek. 1983, Leidendorje, Leen Nielissen. 1984, Heen de Eerste, Heen Vergooien. 1989, Pierre de Eerste, Pierre Jansen. Blijf maar lekker zitten, ik kom dadelijk aan de beurt. We hebben een café gemaakt. Waarom hebben we weer een café gemaakt? Omdat we het niet van tevoren wisten. De oud-prins 2018. Allee, de jubileumprins 2017. Haal ze de boete.